In de brug, ja, daar kunnen moeilijk die fijne deeltjes gaan uitzuigen, omdat er gewoon in de rug gaat terechtkomen. En dan ook het lawaaigeval, lawaai-hinder, dat de tunnel kan wegfilteren, dat Antwerpen daar geen last gaat hebben. En er is een recent onderzoek geweest dat ze hebben gemerkt dat er waarschijnlijk ongeveer 3000 Antwerpenaren vroegtijdig zullen sterven, omdat het huidige verkeersprobleem al, dus dat is eigenlijk niet zo goed voor de volksgezondheid, zal ik zo maar zeggen. En ook aan de tussenproces om de tunnel te bouwen. Ik denk ook dat omdat het allemaal ondergrond is, gaat eigenlijk de bevolking die daarboven woont ook geen last van hebben. Dus ik denk dat dat ook wel belangrijk is. En als er moest er een brug komen, ik denk dat de haven van Antwerpen ook daar een nadeel gaat hebben, want de boten kunnen daar niet makkelijk door en zo. En dan gaat dan eigenlijk de haven van Antwerpen is eigenlijk wel een vrij belangrijke highlight van Antwerpen, zal ik maar zeggen. Oké. Brug of tunnel, heeft iemand daar misschien nog reacties op of iets over te zeggen? Of? Ik denk een tunnel gaat iets langer duren dan een brug maken. Maar in haar standpunt denk ik wel dat de brug beter is. De tunnel beter is dan een tunnel. Met de argumenten dat ze geeft, zoals Sveen Stof. Mijn standpunt is, ja. Ik denk de tunnel beter dan de tunnel beter dan de brug. Mijn standpunt is natuurlijk in lange termijn, dus ik ga ervan uit dat de tunnel er al eigenlijk is. Ik zie in 20, 30 jaar verderop, dus ja. Maar is dat je net vertelde, is dat de tunnel in combinatie met de brug? Of enkel kleine tunnels? Nee, de tunnel echt gewoon alleen. Alleen dus geen brug. Ja, als je ziet naar de tunnel en brug, denk ik ook dat je eens aan de brug moet nadenken. Het kan een symbool zijn voor Antwerpen. Daardoor kan Antwerpen opvallen. Er is waarschijnlijk nog geen ontwerp gemaakt. Over dat ontwerp kan eens goed nagedacht worden. Er kan een architecturale wedstrijd of zo aan verbonden worden zelfs. Zodat er echt wel iets fijn uit de bus kan komen. Het gaat minder tijd in beslag nemen. Oké, je zit met die lawaai-hinder, ja. Maar misschien als je ziet, die brug ligt redelijk hoog. Dat kan wel zijn dat je er weinig lawaai-hinder van hebt eigenlijk. Allee, er is nog niet echt onderzoek in gebeurd dat er echt lawaai-hinder is. Ja, daar kun je nog niet echt onderzoek naar doen, maar inderdaad. Misschien, en over die fijne stofdeeltjes, misschien heb jij er nog iets meer over te zeggen? Of meer in het milieu algemeen. Maar je eerst nog iets zeggen? Zijn er bij de brug niet meer rijstroken dan bij de tunnel? Ja, dat is ook waar. Dus er zijn eigenlijk met het verkeer daar wel beter verlopen dan in de tunnel. Maar de tunnel is de vier verschillende richtingen dat je kunt uitgaan. En met een brug is dat gewoon in één richting door. En dan gaat iedereen wel door die brug. Ook dat de mensen die, ja, dus zij maar in één richting van de brug. Dus bij de tunnel kun je dan afslagen en dan al direct al weggaan. Dus dan heb je dan al minder problemen met maar ja, niet iedereen moet aan de eindbestemming van de overbrug zitten. Maar eigenlijk zou het een dubbeldexbrug zijn, dus van boven kun je rijden en dan kan het volk langs van ten noorden naar de andere kant en van onder naar de andere richting rijden. Dus dat zou eigenlijk niet echt een probleem mogen zijn. Serieuze capaciteit is eigenlijk voor een brug, inderdaad. Maar misschien omdat de brug dan een trekpleister zou worden voor België, voor Antwerpen dan, dat er misschien nog meer auto's zouden langs rijden, om dat traject dan te willen volgen. En dan komen er nog meer uitlaatgassen in de lucht. Maar dat denk ik dat ze... Maar ik denk met gewoon weg hebben die veel uitlaatgas negelen. Ja, maar misschien kan dat opgelost worden met die tolheffing over die brug. Ja, over het financiële misschien ook nog even. Het financiële van de brug. Allee, ik denk dat beide oplossingen redelijk duur zijn. Allee, er moet dadelijk wat geld voor zijn. Dus misschien een financiële oplossing. Ik heb dan al een beetje onderzocht en het schijnt dat eigenlijk merkwaardig was dat eigenlijk de kosten hetzelfde is voor de brug als voor de tunnel. Het gaat eigenlijk allemaal beide uitkomen op een 2,7 miljard euro. Dus financieel gezien is er eigenlijk geen betere of slechtere keuze, dus eigenlijk is het allemaal hetzelfde. Dus dan is eigenlijk, als je verder ziet naar die punten dan denk ik dat de tunnel beter is. Ik denk dat niet, aangezien dat de brug meer potentieel heeft, en meer rijstroken en zo. Ik vind dat hetzelfde. Hier komt alleen de brug, ja, dat oogt mooier, dat is echt een symbool voor de stad. En dat trekt ook meer toeristen aan misschien, dus dat is positief voor Antwerpen. Maar met die fileprobleem, ik weet niet of ze daar afkeer gaan zo van hebben.
naar die brug te komen zien, maar wel een uur of zo in traffic zitten. Nee, maar ik denk nu niet dat ze speciaal op die brug willen rijden, maar gewoon dus van op een afstand kunnen fotograferen of zo. Er kan een tentoonstelling van gemaakt worden, er kan een rondleiding gebeuren. En, maar misschien wat vinden de bewoners van Antwerpen, of zie jij er ergens problemen in? Ja, brug of tunnel, dat zou eigenlijk hetzelfde zijn, want je zit altijd nog met de overlast van huizen dat weg zullen moeten door de tunnel of door de brug, dat mensen gewoon een brug over hun dak krijgen. Of gewoon huizen die weg moeten door de komst van een tunnel of een brug. Je zult ook eventueel, je zit sowieso ook met problemen zoals geluidsoverlast, en een tunnel zal dat misschien minder zijn, maar je zit nog altijd met overlast dat ze door je buurt moeten eigenlijk. En geuroverlast, geurhinder misschien, van die uitlaatgassen allemaal, als je dicht in de buurt woont. En zo zijn er eigenlijk altijd wel problemen met brug of tunnel, dat blijft eigenlijk hetzelfde, die problemen. Ik denk dat iets is dat moeilijk echt opgelost kan worden, omdat bijvoorbeeld de mensen die nu dichtbij daar wonen, die hebben op zich eigenlijk ook wel last van die... Ze zouden eigenlijk, moest dat er komen, mogen ze wel de bewoners, dat ze hun huis weg zouden grappen, maar er moet wel een alternatief zijn dat ze ergens terecht kunnen, niet gewoon hun geld geven en zeggen van zoekt u een ander huis. Dat er bijvoorbeeld een andere faciliteit komt of zo, dat ze kunnen wonen. Uit de stemming was ook al gebleken dat bewoners er allemaal tegen waren. Dat is meer dan de helft. Inderdaad, misschien wat meer over die stemming. Er is dus stemming gebeurd. En de bewoners waren blijkbaar massaal tegen. Dus dat hebben we toch eigenlijk. Maar vooral tegen de tunnel of tegen de... Tegen de brug. Tegen de brug van de bewoners. Die stemming was alleen over de brug, dat was niet over de tunnel. Maar als we echt zien naar capaciteit, denk ik vooral dat de brug wel de beste oplossing zou zijn. Want daar gaat het toch om, het fileprobleem. En dan bij de brug gaat het toch de grootste oplossing bieden, denk ik, met die 4 rijstroken. Oké, het is wel een log iets, maar dat er aan moet gebouwd worden, maar dat kan men altijd. Maar ik denk wel bijvoorbeeld, zij heeft aan de ene kant het probleem dat een tunnel is gevaarlijker. Maar zij heeft aan de andere kant wel dat probleem van kan niet echt heel gevaarlijk zijn als je de kilometer en de snelheid beperkt. Want ik neem aan, 18 rijstroken doorsorteren is dan ook niet echt zonder gevaar. Hè? Als je denkt, als je de brug niet kent en je komt daar af met de eerste keer dat je erop rijdt en je weet, oei, ik moet daar zitten, ze is 16 rijstroken verder, je gaat dat maar voorsorteren. Dat is ook niet zonder gevaar natuurlijk. Maar als er effectief iets gebeurt in de brug, kunnen ze er makkelijker bij doen. Voilà, bij brand bijvoorbeeld en zo. Er zijn natuurlijk ook wel nooduitgangen en zo dat ze die gebouwd hebben in de tunnel. Moest er iets gebeuren op de brug, ik denk dat een ambulance ook heel moeilijk doorgeraakt. Maar aangezien dat er veel rijstroken zijn, kunnen die mensen wel opzij gaan. En dan en ook dat geen stopping aan de tunnel, ze zeggen dat kunnen ze opzuigen, maar dan moet sowieso ergens naartoe. Ze kunnen dat niet zomaar wordt allemaal weggefilterd, dus zij werkt met grote ventilatoren en zo, dus dan wordt opgezogen. En dan wordt er ergens geprocesseerd, ik weet dat niet, en dan een fijne soort wordt daaruit getrokken en dan de lucht wordt dan naar buiten gegaan eigenlijk. En dan wordt er eigenlijk nieuwe lucht ingebracht om dan de goede circulatie van al die uitlaatgassen in een gesloten ruimte, dat lijkt me zo niet heel gezond, dus sowieso. Maar we moeten natuurlijk al wel rekening houden met de extra kost die er dan weer gemaakt wordt. Dat zit er allemaal al in, de 2,7 miljard. Mijn onderzoek is gebleken dat fijnstof dat voornamelijk andere oorzaken heeft dan de uitlaatgassen en door het verkeer. En welke? Ik denk dat dat voornamelijk van het uitlaatgassen komt, want thuis heb je ook natuurlijk wel fijnstof als je de stoffen afneemt, maar ik denk voornamelijk als er auto's rondrijden dat er om een seconde wel dat is zeker als je met diesel rijdt en zo. Zijn er zeg maar. Dat is gebleken uit een milieueffectenrapportage en heeft de beheersmaatschappij van Antwerpen mobiel laten opmaken. Maar er zijn al veel reacties geweest van politieke partijen dat het mogelijk vervalst is. Maar er zijn geen bewijzen van. Geen bewijzen. Ja, dat is goed verborgen houden dan.
En, Maar als er effectief